ditmaal weer aan boord van de Asmara. Het vervolg van onze reis naar het Goethekanaal. Vandaag vrijdag 16 juni, lig ik afgemeerd in Val de Marsvik. Maar laten we eerst even gaan kijken hoe ik daar gekomen ben, welke route ik gevolgd heb. Dus we gaan even. En dan zie je hier het punt waar ik op 11 juni mijn anker heb laten vallen. En dat is het eiland Översö. En daar heb ik dus in de baai geankerd. Ik heb even gepoogd van de route afkomend, zoals je hier ziet, om hier te gaan ankeren. Maar dat was allemaal te eng en te nauw. Daar kon ik niet swingen om mijn anker heen. En ik wil nog steeds niet met mijn neus tegen die rotsen aan gaan liggen, omdat ik er niet het goede gereedschap voor heb. Dus weer een stukje daarheen gevaren, hier geprobeerd. En toen kwam ik ineens een hoogspanningskabel tegen. Nou, een hoogspanningskabel is een beetje stroom voor een paar huisjes op een eiland. En daar stond een groot bord bij, 10 meter hoog. Nou, ik ben 12,5, dus dat leek me niet verstandig om daar doorheen te gaan. Dus om het eilandje heen gevaren en uiteindelijk hier mijn anker uitgegooid. Op 13 juni heb ik daar liggend weer naar mijn zonnepanelen gekeken en uiteindelijk besloten om toch een nieuwe controller te gaan bestellen voor mijn zonnepanelen. Want er is hier zoveel zon en het is zonde dat ik al die panelen niet kan gaan gebruiken. Dus op 13 juni heb ik een nieuwe controller besteld en die heb ik naar het toeristenkantoor in Val de Marsvik laten sturen. Dat zou natuurlijk wel een paar dagen gaan duren, dus daar moet ik rustig op wachten. Uiteindelijk heb ik op 15 juni hier weer mijn anker gelicht en ben ik weer richting de route gegaan en ben ik de route gaan vervolgen in de richting van Val de Marsvik. En dan scrollen we weer wat naar boven langs de route die nog steeds langs de zuidkust van Zweden zich begeeft. En dan was dit niet zo'n hele lange trip. En kijk, hier zie je al, hier wijk ik al af. Ik had al een nieuwe route gemaakt. Dat is deze blauwe naar Val de Marsvik. Maar toen dacht ik, ja, waarom moet ik er helemaal omheen? Want ik kan ook hier tussendoor, dat is weer een stukje korter. Dus uiteindelijk heb ik deze route gekozen en kom ik dan weer op het blauwe lijntje terecht en die heb ik hier weer. En dan volgen we de hele fjord in. En dit is alvast plekjes die ik neergezet heb op de terugweg, ga ik daar doorheen. En het hele fjord volgend in de richting van Val de Marsvik. En het is best wel een lang fjord, zoals je kunt zien. En uiteindelijk is hier dan Val de Marsvik. En daar eindigt dus ook het fjord. En daar lig ik dus nu nog keurig netjes aan een mooie steiger. Het kostte me, ik heb daar 3 nachten geboekt via internet. Dat kostte me 3 nachten liggen en 2 nachten betalen. Nou, dat viel op zich allemaal nog wel mee. Dus ja, dat is waar ik nu lig. En ik heb gisteren, donderdag, mijn pakketje met mijn controller voor de zonnepanelen op kunnen halen bij het toeristenbureau. Het toeristenbureau wat hier vlak langs het einde van die haven ligt. En die heb ik er vanmorgen ingezet. En de zonnepanelen doen het allemaal weer. Dus dat probleem is gelukkig ook weer opgelost. Nou, dan gaat het volgende probleem worden dat ik hier vandaan zondag dus wegvaar. Dus dit is even de route die we tot zover gedaan hebben. Zaterdag komen 2 dames met een zeilboot mij passeren waar ik voor anker lag. En hun motor scheidt ermee uit, een buitenboordmotor. Na verwoede pogingen en steeds meer afdrijvend richting rotsen beseffen ze dat ze het niet gaan redden. Een van de dames ontdoet zich van bijna al haar kleding, springt met een lijn in het water en zwemt naar de rotsen. Helaas heb ik dat niet kunnen filmen, maar wel het laatste stukje waarbij ze toch in haar ondergoed de boot naar de kant haalt en alsnog afmeert. Chapeau! Zondag de 11e. Nou, we zijn weer op weg. Volgens mij het laatste stuk open water. Het is maar windkracht 2. Maar de golven staan vervelend dwars. Dus ik hoop over een paar uur weer tussen de eilanden in te kruipen.
We zijn vertrokken om 8 uur van Glowhalsen, waar ik in de baai lag. En we zijn nu aangekomen en dat weet ik niet meer. Maar het is hier een mooie baai. We liggen weer achter ons anker. Het is hier oordovend stil. Je hoort helemaal niets. Ik zit te genieten van mijn boek. Ik rook mijn laatste sigaar. En ik drink mijn laatste glas whisky. Allemaal op. Helaas. Maar het is goddelijk mooi hier overal. Ja, lieve mensen, en ook aan deze video komt natuurlijk een eind. En we zijn nog steeds in Val de Marsvik op het moment van het lanceren van deze YouTube-film. Maar zondag de 18e, dan moet ik hier om 1 uur vertrokken zijn. Nou, dat gaat natuurlijk wel lukken. En dan heb ik nog, denk ik, 2 stretchen qua afstand te gaan. Voor ik bij het Sluizencomplex ben. Dus dan hebben we het grootste deel van de reis naar de sluis toe hebben afgelegd. Maar dat komt in de volgende video wel tevoorschijn. En bedankt voor het kijken en vergeet niet te abonneren.